Onderwijsvernieuwingen Rijnland College. Van der Velpen blijft positief over Part 4. Het is vandaag 26 maart, dit is het Pelemaasjournaal. Het Rijnland College gaat een aantal organisatorische veranderingen doormaken. Eén daarvan is het afscheid van directeur Loek de Veen. Loek de Veen, voorzitter van de centrale directie van het Rijnland College, neemt per 1 mei afscheid. Hij gaat dan met pensioen. In totaal heeft de Veen hier 25 jaar gewerkt. Hij begon op de ambachtschool. In 1995 fuseerde deze school, waarna het Rijnland College ontstond. De directeur heeft in de jaren heel wat zien veranderen in het onderwijs. Er is begonnen natuurlijk in de 90 jaren dat de politiek bedacht heeft om minder geld aan onderwijs uit te geven. En er dus ook zeker minder geld ging naar de scholen. En je kon niet anders dan fuseren, wilde je de leerlingen het onderwijs kunnen bieden wat ze nodig hebben. De Venrijse middelbare school is al een aantal jaar bezig met onderwijsvernieuwingen om zo tegemoet te komen aan de veranderingen in de maatschappij en de veranderende leerling. Voor de studenten gaat er dan in de toekomst ook het nodige veranderen. Voor een leerling wordt het anders dat het alleen maar frontaal in een klas zitten. De zogenaamde busopstelling noemen we dat wel eens. En dan frontaal les krijgen van een docent. En binnen die les dan de ruimte hebben om andere activiteiten te doen. Dat blijft natuurlijk, maar dat is niet meer alleen. Het is niet lessentabel, lessen en het lesrooster. Er moet veel meer omheen om iedere leerling de kans te geven wat een leerling wil, kan en wat hij later iets aan heeft. Er zijn al wat vernieuwingen doorgevoerd, maar het Rijnland College is er nog niet. We zijn nu bezig met heel veel experimenten. We hebben daar van de overheid ook geld voor gehad. En wat we doen is vanuit die experimenten die nu starten, om dat te implementeren in de school. Niet van bovenaf opgelegd, maar vanuit de docenten, met leerlingen, met ouders, om dat gestalte te geven. Niet alleen de onderwijstijd gaat anders worden ingevuld. Ook de moderne media spelen een belangrijke rol in de vernieuwingen. Een paar jaar geleden hadden we nog een verbod, is er een algemeen verbod van telefoontjes in de klas. Ik zou het niet meer durven te zeggen. Misschien staat het nog wel in ons reglement, moet ik heel eerlijk zeggen. Maar dat moet je natuurlijk niet meer willen en dat kan niet meer. Want we hebben ook nu in ons beleidsplan gezet dat we ervan uitgaan dat kinderen hun eigen computertje, laptop, telefoon, iPad meenemen in de toekomst. En daar moeten we het mee gaan doen. Op dit moment heeft het Rijnland 2400 leerlingen. De komende jaren krijgt de Venrijse middelbare school te maken met een krimp. In ongeveer 6 jaar tijd gaat de school van 2400 naar ongeveer 2100 leerlingen. Dit komt doordat het aantal kinderen in de regio gedaald is, een klap die de basisschool nu al voelt. Daarnaast gaat een leerling tegenwoordig niet meer vanzelfsprekend naar de dichtstbijzijnde school en is er meer concurrentie met andere scholen in de regio. Leerlingen en ouders die zijn veel meer aan het kijken van wat biedt een andere school. Past mijn kind daarbij? En die maken daar een keuze op. De automatisme die er tot een jaar of 5 geleden in Venray of alle dorpen was, dat is niet meer. Loek de Veen neemt per 1 mei afscheid van het Rijnland College. Daarna wordt Karen Schalkwijk directeur VMBO Praktijkonderwijs en Siska Zweers directeur HAVO-VWO. Filmmaker Marijn Poels heeft woensdag met de documentaire 2 levens in 1 hart de NL Award gewonnen. Poels maakte in co-productie met L1 een documentaire waarin de persoonlijke verhalen verteld worden van 2 mannen die als gastarbeider in Limburg kwamen wonen en, net als veel andere Marokkaanse arbeidsimmigranten, in 2 werelden zijn blijven leven. De NL Awards zijn een initiatief van Stichting Roos en zijn onderscheidingen voor de beste productie van de Nederlandse regionale omroepen. Kunstencentrum Jeruzalem verkeert in een cruciale fase. KCJ wil een doorstart maken met de nieuwe organisatie Part 4. De gemeente springt voor 1,66 miljoen euro in. Voorwaarde is dat alle medewerkers instemmen met de omzetting van hun vaste contract in een flexibele overeenkomst. Dat is tot nu toe niet het geval. 4 medewerkers hebben nog niet getekend. Nou, met die 4 medewerkers is... daar moeten we naar kijken. Dat zijn we nu aan het onderzoeken.
zeg maar, van hoe dat zich nu gaat ontwikkelen. Want in principe blijven we natuurlijk achter in een nieuwe organisatie, in een oude organisatie. We zijn nu aan het kijken met een aantal juristen hoe gaan we dat probleem oplossen. Een meerderheid van het college geeft Part 4 toch het voordeel van de twijfel. Maar wethouder Ike Busser niet. Hij heeft grote twijfels over een geslaagde doorstart. Ja, dat heb ik vast moeten stellen. Kijk, het college heeft daar natuurlijk een verantwoordelijkheid en de raad heeft ook zijn eigen verantwoordelijkheid daarin. En, we zullen het zien. Op 7 april is de raadsvergadering waarin een besluit wordt genomen. Tot die tijd blijft de organisatie werken aan een nieuwe structuur van Part 4. Co van der Velpen heeft vertrouwen in deze nieuwe constructie, waarbij Part 4 voornamelijk een faciliterende functie gaat krijgen. De docenten kunnen als ZZP'er aan de slag bij Part 4. In principe betekent dus dat voor de reguliere cursist, behalve dan die 3 gebieden die ik net genoemd heb, er een directe relatie is tussen docent en cursist. We zijn nu bezig met het ontwikkelen van een website, waarbij de cursist doorgelinkt kan worden naar de website van de docent. Dus die schrijft zich ook direct in bij de docent. De docent is in principe dan ook de klant van Part 4. En de docent heeft een directe relatie met de cursist. Stuurt de factuur naar de cursist. Is gewoon zelfstandig. Als de raad op 7 april niet instemt met het plan, is het gedaan met het kunstencentrum of een mogelijke doorstart. Co van der Velpen blijft positief en hoopt dat een meerderheid wordt gevonden binnen de raad. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn enkele perioden met regen. Morgenochtend is er ook vrij veel bewolking, waarvan tijd tot tijd lichte regen uitvalt. In de loop van de middag wordt het droog. Het wordt maximaal 9 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.